Dank je, fijne dag. Na een half jaar, of hoe lang is het, 7 maanden, mag het eindelijk weer. Dus ja, heerlijk. Zonnetje erbij. Kan niet beter. Nog rap even de schermenhimmelje en de parasol uit. Maar dan kan het op een lemmer echt los. De terrassen maaien van 12 uur middags rond 6 uur jongens weer. Vraag bloot of dat uit kan. Want het jongenseten wordt wel mist. Maar dat is voor elke zaak oors. Er komt in elk geval wel libben in het dorp. En dus hing het horecaman Auke van der Heijden de blomkes boeten. Maaien weer even, de gasten kunnen weer zitten. En daar willen we dan ik wel weer beleerd van. En het is even wat betierder in het seizoen. Dus we kunnen ik weer even lekker opstarten, meisje. Kunnen we weer even inkomen, want het is toch 4, 6 maanden weer om dat we sluiten binnen. Dus ja, eigenlijk ben ik wel heel positief. Het is geen weer, maar het is wel super gaaf om op een terras te zitten. We zijn hier echt voor het eerst. We komen uit Zeeland. We zijn naar Friesland gegaan omdat mijn dochter jarig was. Dus dit is een beetje ter ere van haar verjaardag. En vandaar dat we dat op een terras gaan doen. Stikje salade erbij. Lekker, hè? Bij deze zaak in Grauw laten de mensen haar werk goed verwennen. Ik denk dat dit een stap is in de goede richting. Tot 6 uur is natuurlijk niet ideaal. Maar we moeten het in stapjes maar weer open. En blij dat we in ieder geval weer een beetje open mogen. In Dokkum komt het staatsleven ook weer op gang. En de diehards, die hadden we nog doen. Ja, geen uur, nee, morgen wordt het weer minder volgens mij. Ik heb krijg van boord en ik ben morgen 12 uur in de dag, maar ik denk, maar dat valt me niet in